pas zondag. Zo. Kent een zon get waar Eloïsa Gabellard die waar bazas reis quoi, bet lakken waar bazas reis gaan Kerwarken. Nee zon petra nee zon déjà. O zon avec les zon babagat bovriac que chal quoi. Spel zubo en blanc zo aan te kan. A zon al een zon keris. Petra zon even keris par que vol arrière kies. Bon, hag eus zon waler war an zon deus koste bro polot den tam quoi. Pelan an zon de Zolande. Setu. Setu ama benwek. Me hemme zo leveriat. Leveriat mod neve quoi. Hemme zo get gant plastic. Vraiment we get reg gant plastic ou gisse quoi. Peter wel ook naar beus. Buns en doa quat du e ben quoi. Ja. Ag lanchen zo ha we lakke baat, quoi. Lanchen do dioulan. Ag un toulo zo amant, le notenou. Ag un toul ba drein amant vid noten divean quoi. Ag do doulan zo vid un diston. En do ze zo vid diston. Et tu vois, ag we hoe bazar, non hoe bar dre chutel amant. Chutel zo amant. Alles ket an al bazar, an zo un tam stouf, vi har ze nan don war pik. Voilà. Ah. Hop, eens parti a. C'est tu. Agam ma re ratrouz om o horn bout. Also lanch no neve am hier quoi. Hag een neer habas war lauen bien amant. Am zo on dieren, zo'n espèce dieren, wie krijgen wie lakken zo'n woede poenroch pe huiloch quoi. Allemaal zo'n espèce dieren al wie rijden tam die stonden zo, maar hem zo machine moderne. Hola. Ik wil prenen met dan bij concerne, maar prenen dat die om hado quoi. Ik ga zo naar hem zo get gan quat pinos gan quat prajo quoi quat calvo hein also lang normal hop agaran trous quoi et tu après hanal bas ra trous avait vid la cada zone devait en juste igual vid la kanan bout pounroch vet ledannad vet hirad un diren hindal vet berad vid la kanan bout sklerach c'est tout am zo daous tum de hirad pet sklerad un truc une machine quoi et tu as vet bazar zo gwet gant leer zout also laket on tam Hinwis zo lakken dan maar, zo'n hinwis, ja. Plach weer zachen. Ja, plach allemaal zachen, plach hinwis. Heb ik stagen dat groeit. Als ik gaan zo, dan burg jong, quoi. Luine krochen. Ik pesa do krochen, en man met een tampenat krochen, quoi. Dus que groeit no baas in dat, quoi. Gan stum krochen ze we get cadrio Rolls Royce pe Mercedes gan krochen ze krochen fin luine hor c'est lui bon la cadi dan hier wist dan alleen daar weer proper quoi c'est tout. Begin met een gusta binho bras. Oh, c'est des pantins de spinos zijn pesa trouw dalvodigas we la coarno quoi. Pour sauver a gusta o met 10.000 neve quoi.
best wel Jugendmil, de soort, hè. Spin, hè. Restaurant, allemaal, barbecue, allemaal, arenas leveriado speciaal. Ja, mooi, dat zo. Soms een toepje, maar is helemaal bijzonder. En hebben ze met misdreven kleven Maar ik heb hem zo dus door ik le voyais. Kijk dan po de Roison, quoi, de president BS Gwechal. Vraiment. Mais met misdreven stond dan bij Oh, ja, Boskoos en Ekos. Ah ja, met stuming, bij Scottish Boskoos, ja. Ja. Dat is hè, bon. Ja, ga hem mee zo naar hem. Alleen Hollande reënare zo naar een binjo koos bien, quoi. U noten u eloch wie de hem. Jean-Paul Guillaumard zo naar een accordeon diatonique. Hem zo een not Nislan et si bémol, quoi. Jean-Paul Guillaumard zo naar een accordeon si bémol, parce que quels accordeons si bémol, hein, bien sûr. Per avion zo ré sol do, ré sol, mais peut avec talabardei en een zona dan een bombard si bémol. Si bémol, mais mon cap de mais partiram de noten om si bémol, peut dire tout même, mais partiram de noten do, ja quoi. Do je partiram. Staat toch in de zon die een accordeon, hè. Ja. Ja. Sais-tu? Merci Brazos. Ja, bon, ben voilà, c'est bien, bon. Chez nous. Aan de bak om zag. Bon. Mais parce que zo'n temps, mais ik heb niet thuis aan zo'n ding die hen is machine. Et il faut tomber de die zone, quoi, sans cette, quoi.